Voor degenen die er net al waren, heb ik dat ook al gezegd, maar ik vind het bijzonder om hier in Suriname te zijn. En erbij te mogen zijn dat de NBV 21 hier aankomt en gepresenteerd wordt. Ik zal u vanavond ook wat teksten laten zien uit die NBV 21. Nou heeft u misschien, denkt u misschien van, er staat een ander iemand dan ik had verwacht hier. Want er stond toch op de uitnodiging dat Matthijs de Jong hier zou spreken. Matthijs de Jong is het hoofd van onze vertaalafdeling en hij zou bij ons zijn, maar hij moest op het laatste nippertje door omstandigheden thuis blijven. Nou is het wel zo, hij is hoofd van onze vertaalafdeling en ik ben directeur van het Bijbelgenootschap, maar mijn vorige baan was dezelfde als die hij heeft. Dus ik weet ook een en ander van het onderwerp af en ik heb ook bij de NBV 21 meegeholpen. Dus ik vind het heel leuk om hem vanavond waar te nemen. Ik denk dat het ook leuk is om nog even, voor degenen die er net niet waren, Paul Dot Jr. voor te stellen, die ook meegekomen is uit Nederland, terwijl hij... Hij is ook meegekomen uit Nederland, hij is hier natuurlijk heel bekend in Suriname, maar werkt tegenwoordig als hoofdbuitenland bij het Nederlands-Vlaams Bijbelgenootschap. Nou, wij vinden het allebei heel fijn om hier te zijn. En ik neem u vanavond mee in de Romeinenbrief en dan en passant ook in het verhaal van de NBV 21. En het is leuk, denk ik, om het vanavond over Paulus te hebben. Ik voel me een heel klein beetje Paulus nu ik zo over de oceaan ben gevlogen om hier te komen. Paulus reisde de toenmalige wereld rond. En hij dacht ook dat het de hele wereld was waar hij over reisde. Want voor hem was de wereld niet groter dan het Romeinse Rijk. En in zijn passie en gedrevenheid voor het evangelie wilde hij eigenlijk ook nog verder reizen dan hij eigenlijk gekomen is. Naar een gebied waar hij de taal niet sprak. En daar komen we op terug. Het gaat vanavond over de brief die Paulus schreef aan de gemeente in Rome. Aan de christenen in Rome. En het is misschien wel de belangrijkste brief die Paulus heeft geschreven. En we gaan het over de hele brief hebben, maar het is natuurlijk een grote brief, dus we zullen tot een aantal kernversen beperken. En ik hoop dat ik met het verhaal ook laat zien dat het fijn is en goed is om zo'n brief van Paulus te lezen in onze eigen taal, in woorden die we kunnen begrijpen. En dat is ook een mooie aanleiding om iets te vertellen over de NBV 21, de vernieuwde, verbeterde Nederlandse Bijbelvertaling. U weet misschien dat er in 2004 een nieuwe vertaling in het Nederlands verscheen. Die noemden we de nieuwe Bijbelvertaling. Ik weet niet, kennen mensen van u deze vertaling? Misschien kan u even, als u de vertaling kent, even uw vinger opsteken. Kent u de NBV? Niet veel vingers, zie ik. Ja, een paar. Oké. Het was een vertaling, het was ook de bedoeling, een vertaling in goed en natuurlijk Nederlands. En veel begrijpelijker dan de vertaling uit 51. Maar dat het begrijpelijk was en daardoor ook makkelijker tot je hart sprak, dat vond men werd men heel blij van. Maar er was soms ook wel teleurstelling dat hij hier en daar wat te modern was geworden. Te vrij, te ver af van de brontekst. En ook dat de hoofdletters ontbraken voor woorden die naar God verwijzen en naar Jezus. En we hebben dan ook de afgelopen jaren hard gewerkt om een nieuwe, verbeterde versie te maken, de NBV 21. Nou, ik wil er meteen al een paar dingen van zeggen. Er zijn duizenden reacties gekomen. Daar hadden we ook om gevraagd als Bijbelgenootschap. Toen die vertaling uitkwam, stuur ons ook uw reacties. Dan gaan wij daarmee aan de slag in een verbeterde versie. En het is wel bijzonder hoor, zoveel reacties bij een vertaling. Dat hebben niet veel Bijbelvertalingen gekregen. En het is ook wel goed om er hierbij te zeggen, dat heeft zich niet beperkt tot Nederland. Ook uit Vlaanderen, ook uit Suriname zijn reacties gekomen en die zijn allemaal meegewogen in het proces. Omdat we wilden een vertaling voor het hele taalgebied dat we met elkaar delen. Als je nou kijkt naar die NBV 21, dan, de taal, dat was eigenlijk de reden waarom kerken vroeger om die vertaling. Nieuwe taal, want de NBG 51, de taal voelt toch vaak wel als moeilijk en verouderd aan. Dus daar was die NBV 2004 heel goed in geslaagd om modernere taal te geven.
Maar wat de NBV 21 nu gedaan heeft, wat niet zo goed geslaagd was, is dat hij dichter bij de bron was. Dichter bij de bron is nu dichter bij de Bijbel zoals we die ook voor de NBV kenden. Dus dichter bij de vertrouwde Bijbel. En we hopen dat er een beter evenwicht gekomen is nu tussen begrijpelijk en moderne taal aan de ene kant en vertrouwd aan de andere kant en herkenbaar. Aan het eind kom ik nog even terug op die principes van die vertaling, maar we gaan nu gauw naar Paulus die een brief schrijft naar de Romeinen. Ja, deze brief is geschreven in 56 na Christus. En Paulus die schrijft die brief terwijl hij in Kenchreien is. Dat is een havenstad bij Korinthe in Griekenland. En uit de brief kan je opmaken dat hij meegenomen wordt naar Rome door een mevrouw met de naam Febe. En dat is een van de leiders van de kerk in Kenchreien. Dus die Febe, die leider van de kerk, die brengt de brief naar Rome. Want wat wil Paulus nou doen? Hij wil zelf eerst naar Jeruzalem gaan. En zo kondigt hij alvast aan in deze brief, daarna kom ik zelf naar Rome. Paulus die heeft namelijk een plan. En dat plan, dat zit in die brief een beetje verstopt. Het zit verstopt aan het eind van die brief. Paulus die wil namelijk niet naar Rome om daar dan een tijdje te zijn en dat is een eindstation. Nee, hij wil verder, want hij wil naar Spanje toe. Dat zit in hoofdstuk 15 van de brief. Paulus die schrijft daar, maar ik heb mijn taak in deze streken nu beëindigd. En omdat want hij zat natuurlijk in Klein-Azië en hij dacht, nou ik heb het wel bereikt wat ik hier moest bereiken. En omdat ik er zo naar verlang om na al die jaren naar u toe te komen, hoop ik dat te doen wanneer ik naar Spanje ga. Ik hoop u op weg daarheen te ontmoeten, om mijn reis daarna met uw hulp voor te zetten. Maar niet voordat ik enige tijd van uw gezelschap genoten heb. Ja, we moeten even goed opletten. Paulus die zegt hier, met zoveel woorden, het zit een beetje verborgen in die tekst, ik heb hulp nodig voor die reis. Ik heb hulp nodig van jullie christenen in Rome voor mijn reis naar Spanje. Nou, kijk, ik ben een Nederlander en Nederlanders die zijn, zoals u waarschijnlijk wel weet, heel direct. Dus als wij hulp nodig hebben voor een missie, dan beginnen wij te zeggen, nou, goedenavond. Ik kom hier om hulp te vragen voor mijn missie naar Rome. Ik zoek namelijk geld. Nou ja, dat is Nederlands. De rest van de wereld vindt dat eigenlijk onbeschoft. Maar goed, wij vinden dat normaal. En daarom vinden we dit ook zo moeilijk te begrijpen, deze brief, waarom dat zo in elkaar zit. Eigenlijk in de meeste culturen, als je een verzoek van deze aard doet, dan moet je dat echt omkleden met heel veel egaars, met voorzichtige woorden. Vertel iets over jezelf, benoem wat jou en de ander met elkaar verbindt. En ja, leg nadruk op de goede relatie, dit is wat ons verbindt. En dan helemaal aan het eind, dan kan je voorzichtig toebewegen naar dat waar je eigenlijk voor kwam. Dat doet Paulus met, dit is eigenlijk de Romeinenbrief. Zo kijken we er niet zo vaak naar, hè? Maar dat is eigenlijk wat het is. Nou, hoe doet hij dat nou? Het begint in die brief met een aanhef. Elke vriendelijke Romeinse brief die begint met een aanhef. Daar doet hij 7 verzen over. Dan begroet hij de christenen en dan zegt hij, ik bid voor jullie en dat soort dingen. Nou, en dan komt hij in de volgende verse, vertelt hij even iets nog, herinnert hij zich even weer aan het werk wat hij heeft gedaan en zijn relatie met de christenen in Rome. En dan komt er eigenlijk een heel groot betoog in die brief. En daar kennen we die brief vooral van. Het is het grote betoog in die brief over de christenen als een nieuwe mensheid. Eigenlijk, hè, als je denkt aan hoe Paulus dacht, dan zei hij, we hebben de oude tijd. Dat is de tijd voordat Jezus kwam en gekruisigd werd en opstond. Dat is de oude tijd van de wereld. Dan heb je de nieuwe tijd die ooit aan gaat breken. Het koninkrijk van God dat ooit zal komen. De nieuwe tijd. En als hij dat nu zo beschrijft, dan lijkt het nog erg op hoe het vroeger Jodendom erover dacht. Maar nou komt het. Paulus schoof die tijden eigenlijk een beetje naar elkaar toe. En hij zei, kijk, de tijd dat Jezus gekomen is en voor ons gestorven is, daar begint de nieuwe tijd. Maar de oude tijd is nog niet helemaal afgelopen. Die loopt ook nog door. Namelijk tot het moment dat Jezus terugkomt. Dus we zitten eigenlijk in de tijd
met één been, zeg ik altijd, in de oude tijd en met één been in de nieuwe tijd. Christenen tenminste, want christenen zitten met het ene been in de nieuwe tijd. Dus eigenlijk zijn wij een nieuwe mensheid. De mensheid van die nieuwe tijd, maar we leven nog in die oude tijd. Ja, en wat betekent dat nou? Nou, dat legt hij dus helemaal uit in die brief. Maar hij laat ook zien in dat betoog wat hij dan heeft daarna, wat dat betekent voor de christelijke praktijk. Ja, wat betekent dat voor je leven? Dat jij met één been in de oude, maar vooral met het andere been in de nieuwe tijd staat. Nou, en dan komt hij nog een keer terug op zijn relatie en zijn werk met de christenen in Rome. En daar, pas dan komt hij met zijn verzoek. En dan komt er een afsluiting van de brief. Het is ook belangrijk dat je het mooi afsluit. Want ja, ook dat onderstreept weer eigenlijk je beleefdheid en je relatie. En ja, zo zit die brief in elkaar. Het is een mooie cirkel, hè? Paulus' werk en zijn relatie met de christenen en dan aan het slot weer en dan daartussendoor dat hele betoog. En ja, het is heel duidelijk dat het niet door een Nederlander geschreven is. Wat zou die Paulus nou voor hulp nodig hebben? Dat schrijft hij er niet bij, hè? Dat schrijft hij er niet bij, maar dat wisten de mensen toen wel, hoor. Je hebt een paar dingen nodig. Geld, want ja, je maakt een reis en een reis kost altijd geld. Dat was vroeger zo en dat is nog steeds zo. Maar er waren twee andere dingen nodig. En één ding, heeft eigenlijk wel te maken met het onderwerp waar we hier vanavond voor bij elkaar zijn. Dat is namelijk een tolk. Hij moest een vertaler hebben, want in Spanje spraken ze geen Grieks. Hij was tot nu toe steeds in een stuk van de Romeinse Rijk geweest, in Klein-Azië, wat nu Turkije is, in Griekenland, in Palestina. Overal spraken ze Grieks. En in Rome spraken ook heel veel mensen Grieks. Maar in Spanje spraken ze Latijn. Dus voor Spanje moest je Latijn kennen. Paulus kende geen Latijn. En hij zocht dus mensen die en Grieks en Latijn spraken. En Rome was precies zo op de grens tussen de twee talen. Dus je had mensen die heel goed twee talen spraken. En ja, dat wilde hij dus graag. Hij wilde graag iemand mee hebben die hem kon helpen die taal te spreken. Nou, en iets anders wat hij nodig had. Kijk, reizen is tegenwoordig ook niet zonder gevaar. En nou goed, vandaag was het, ik zag een filmpje. Ik zat hier in de lekkere temperatuur even te kijken naar het nieuws in Nederland. En het heeft daar heel hard gewaaid. Ik weet niet of u toevallig gezien heeft, maar ik zag beelden van een vrachtwagen die terwijl op de snelweg reed en iemand filmde dat hij zo helemaal omviel. Ik zag dat was misschien nog wel wonderbaarlijker, een boom die omviel. En daar reed een auto er precies onderdoor, die haalde het net. Dus ook in Nederland is reizen wel gevaarlijk, zeker op deze dagen. Maar ja, ik ben hier dan ook 2 keer mee geweest naar het binnenland. En wij gingen over de Soela's en we moesten allemaal uitstappen uit Corjaal. En we zagen ook op de rotsen Corjalen liggen die het niet gehaald hadden. Ja, en dan realiseer je toch ook wel een beetje dat reizen gevaar met zich meebrengt soms. En ja, in de oudheid hadden ze niet zulke goede materialen. Er waren er rovers op de weg en dergelijke. Dus het was niet makkelijk. Dus wat had Paulus ook nodig? Connecties. Hij had mensen nodig die in Spanje andere mensen kenden, zodat ze daar veilig heen konden gaan. Dus wat had hij nodig? Geld, dat had hij ook nooit. Hij had nodig mensen die de taal spraken. En hij had nodig mensen die connecties hadden en die ook wilden inzetten voor Paulus. En als je Paulus zo leest in die Romeinenbrief, dan is het een beetje alsof hij denkt, als ik nou Spanje bereikt heb, dan is het evangelie over de hele wereld gegaan. Goed, wij weten natuurlijk dat de wereld groter is dan het Romeinse Rijk. Het evangelie is ook heel veel landen doorgegaan. Wij zitten hier bij elkaar, maar we hebben ook als Bijbelgenootschap, we hebben natuurlijk de bijzondere positie dat we met allerlei landen contact hebben. Dus we hebben ook contact met landen helemaal aan de andere kant van de wereld. En het is soms zo bijzonder om te zien waar het evangelie allemaal terechtgekomen is en dat je samen die Bijbel deelt. En dat is eigenlijk het werk van Paulus, maar dat we dat nu nog steeds voortzetten. Daarom vind ik Paulus ook zo mooi.
Paulus die houdt een indrukwekkend betoog in deze brief. 11 hoofdstukken lang. En dan heeft hij ook nog 4 hoofdstukken praktische uitwerking. En wij hebben maar een uurtje. Vanwege alle regels die er zijn. Dus ja, hoe kunnen we deze hele brief nou bespreken? Nou ja, we hebben wel geluk, want Paulus die vat hem zelf alvast even samen aan het begin. En die versen gaan we wel even bij stilstaan, want dat zijn ook eigenlijk hele beroemde versen uit de Romeinenbrief. En ik zal ze in beeld zetten. En ik zal ze ook even voorlezen uit de MBG 51 en dan moet u even goed opletten. Ik heb hier MBV staan, dat is de versie uit 2004. Want ja, waar wij het over hebben is de MBV 21, dat is de verbeterde versie. En het is ook leuk om te laten zien aan de hand van deze versen wat er gebeurd is in die versie. Ik lees de MBG 51 eerst voor. Want ik schaam mij het evangelie niet, want het is een kracht Gods tot behoud voor een ieder die gelooft. Eerst voor de Jood, maar ook voor de Griek. Want gerechtigheid Gods wordt daarin geopenbaard, uit geloof tot geloof, gelijk geschreven staat. De rechtvaardige zal uit geloof leven. Nu de MBV uit 2004. Voor dit evangelie schaam ik mij niet, want het is Gods reddende kracht voor allen die geloven. Voor Joden in de eerste plaats, maar ook voor andere volken. In het evangelie openbaart zich dat God enkel alleen wie gelooft als rechtvaardige aanneemt. Zoals ook geschreven staat, de rechtvaardige zal leven door geloof. Nou, dit is de MBV uit 2004. Gaan we niet al te lang bij stilstaan, maar zijn er dingen die u opvallen aan verschillen? Is er iemand die daar wat van wil zeggen? De Griek en andere volken? Ja. Dus de Griek staat er in de ene. En het is zo dat, dat kan ik wel gelijk zeggen, de Griek, als je Joden, voor de Jood en de Griek. En als je weer even bedenkt wat ik net vertelde over Paulus en die wereld. Je had Grieken, dat waren Grieks sprekende mensen. Dus je had Joden en Grieks sprekende mensen. Dat was eigenlijk de rest van de mensen werd aangeduid als Griek. Je hebt het Joodse volk, dat had een bijzondere band met God. En dan heb je, Paulus wendt zich tot de Grieken. Ja, dat is dan eigenlijk de rest van de wereld. Dus dat wisten mensen die die brief ontvingen direct. Met Griek bedoelt hij alle andere volken. Dat betekent dat woord eigenlijk in deze brief. Wij denken bij het woord Griek aan mensen uit Griekenland. Dus je hebt eigenlijk de verkeerde connotatie bij het woord. Dus daarom staat er in de vertaling andere volken. Nou, dat is één verschil, maar er zijn meer verschillen. Ziet u er nog één? Ik zal in ieder geval even op eentje wijzen. Hier staat, want gerechtigheidsgod wordt daarin geopenbaard uit geloof tot geloof. Nou, dan stop ik daar even. Dat uit geloof tot geloof. Weet iemand wat dat betekent? Want hier wordt heel veel de MBG 51 gelezen. Hè? Het is een heel belangrijke tekst uit de Bijbel. Maar wat is uit geloof tot geloof? Het werd een beetje stil toen, hè? Het werd een beetje stil. De MBV uit 2004 heeft enkel en alleen wie gelooft. Nou, we gaan straks zien dat de MBV 21 iets anders doet, wat weer wat dichter staat bij dit, maar wel zodat u het wel begrijpt als het goed is. Gerechtigheid Gods, daar is ook iets mee. En er staat hier in het evangelie openbaart zich, dus daarin, dat verwijst ook hier naar het evangelie, daar kom ik straks ook nog wel even op terug. In het evangelie openbaart zich dat God enkel en alleen wie gelooft als rechtvaardige aanneemt. Ja, wat is er nou gebeurd? Gerechtigheid Gods is als rechtvaardige aannemen. Dus het is eigenlijk iets wat God schenkt. Ja, dus het is een gerechtigheid die God schenkt aan mensen. Ja, de vraag is, de gerechtigheid Gods, wat betekent dat nou precies? Daar kom ik ook zo nog even op terug. Maar dat is denk ik het belangrijkste verschil in deze tekst. En waar de MBV 21 ook weer een grote verandering heeft gemaakt. Want deze 2 versen, ja, ik zei het al, zijn kernversen uit de Bijbel. Hè? Heel veel mensen kennen deze. En er is ook best wel veel kritiek op gekomen op hoe de MBV dat vertaald heeft. Even, hè, want
Ik was hier een aantal jaar geleden ook en toen hebben we de Bijbel in gewone taal ook in Suriname gebracht. Dat is een vertaling in hele makkelijke taal. Dus dat is een vertaling die bijvoorbeeld heel veel, die je met jongeren heel fijn kan gebruiken, omdat het een hele fijne, toegankelijke vertaling is. En ik zal u zeggen, ik preek wel eens ook niet zo vaak meer tegenwoordig vanwege de drukke werkzaamheden. Maar als ik uit Paulus spreek, dan pak ik ook wel eens de Bijbel in gewone taal, want het spreekt zo tot de mensen. Nou, zal ik even dit vers voorlezen, dan gaan we daarna naar de NBV 21. Ik schaam me niet om te vertellen dat Jezus aan het kruis gestorven is en dat de machtige God hem heeft laten opstaan uit de dood. Iedereen die dat goede nieuws gelooft, wordt gered. In de eerste plaats alle Joden, maar ook alle niet-Joden. De redding die God wil geven is nu al op aarde te zien. Want steeds meer mensen geloven het goede nieuws over Jezus Christus. In de heilige boeken staat, als je gelooft, ziet God je als een goed mens, dan zul je leven. Nou, dat is heel duidelijk en makkelijk Nederlands, maar het staat heel ver af van de NBG 51. Hè? Dus het is een Bijbelvertaling. Ik was zelf projectleider van die Bijbelvertaling in gewone taal. En we kregen als NBG toen vragen van mensen die zeiden, ja, we hadden vroeger de startbijbel. Mogen we alsjeblieft een hele Bijbel in heel toegankelijke taal, echt makkelijke taal, die iedereen kan begrijpen, waarmee je kunt evangeliseren, waarmee je met jongeren aan de slag kunt. De Bijbel in gewone taal is er gekomen en ik hou zelf heel veel van die vertaling. Dus ik vind het leuk om hem even op het scherm te zetten. Maar ik snap ook wel heel goed dat de stap van NBG 51 in de kerk lezen bijvoorbeeld, of in je gezin thuis lezen, naar de Bijbel in gewone taal is een hele grote stap. Dus ik schaam me er niks voor om met Paulus te spreken. Ik schaam me er niks voor om een beetje reclame te maken voor de Bijbel in gewone taal. Maar ik snap ook heel goed dat het niet voelt als een kerkbijbel. Nou, we gaan even kijken naar de NBG 51, de NBV en de NBV 21. Precies dat stukje wat we net gelezen hebben. NBG 51 had, want gerechtigheid Gods wordt daarin geopenbaard uit geloof tot geloof. En in de NBV uit 2004 staat, in het evangelie openbaart zich dat God enkel en alleen wie gelooft als rechtvaardige aanneemt. En in de NBV 21, dus de vertaling waar we vandaag voor bij elkaar zijn, in dit evangelie openbaart Gods gerechtigheid zich immers van begin tot eind door geloof. Dus ik ga wat toelichten erbij, maar u ziet al het verschil met de NBG 51 een stuk kleiner is geworden dan in de vorige versie van de NBV. Nou, dan ga ik dit vers een beetje toelichten. Dat is ook een beetje voor de fijnproever. Dus ik hoop dat u het leuk vindt om te horen. Vertalen, dat is uiteindelijk een brug slaan tussen een brontekst uit Grieks of Hebreeuws en het Nederlands in dit geval. Dus we kunnen niet zeggen, daar staat eigenlijk gerechtigheid Gods. Nee, daar staat eigenlijk dikaiosune theou. Het is Grieks wat daar staat. Dikaiosune theou. Gods gerechtigheid. Nou, wat de NBV in 2004 heeft gedaan, is gezegd van, ja, dat is de gerechtigheid die God geeft aan de mensen, die uitdeelt. En die heeft gezegd, we moeten dat dan zo formuleren. Ja, dit is wat God uitdeelt, namelijk dat God jou als rechtvaardige aanneemt. Niet als zondaar, maar juist als rechtvaardige. Maar de NBV is soms een beetje eigenzinnig geweest. En ook in deze uitleg is de NBV een beetje eigenzinnig geweest. Want de gebruikelijke uitleg is dat Gods gerechtigheid, eigenlijk dat is wat je zou kunnen zeggen, het reddende ingrijpen dat God doet in de wereld. Dat is iets wat in het Oude Testament ook voorkomt en Paulus neemt dat dan over. Gods gerechtigheid betekent in het Oude Testament Gods ingrijpen om zijn volk te redden. Ja, dus dat woord gerechtigheid, dat heeft voor Paulus te maken met redding die God wil geven. En wat zegt hij dan? Die redding is eigenlijk voor Joden en niet-Joden op dezelfde manier. Dus in het Oude Testament is natuurlijk het volk van God is het Joodse volk. Paulus zegt niet dat het Joodse volk, dat doet er helemaal niet meer toe, maar hij zegt ja, het is voor het Joodse volk, want dat weten we uit het Oude Testament, maar ook voor de Griek, de niet-Jood.
Nou ja, en Gods gerechtigheid komt een aantal keer voor in de Romeinenbrief. Het was hier dan anders vertaald dan op andere plekken in de NBV. Dat is nu niet meer zo. In dit evangelie openbaart Gods gerechtigheid zich. Nou, dan komt er nog iets. Waarin openbaart zich die gerechtigheid van God? Als we even, ik zal even terugklikken naar de NBG 51. Als je dat leest, ik schaam mij het evangelie niet, want het is een kracht Gods tot behoud voor een ieder die gelooft. Eerst voor de Jood, maar ook voor de Griek, want gerechtigheid God wordt daarin geopenbaard. Ja, wat is daarin? Voor je het weet lees je het verkeerd, hè? Wordt daarin geopenbaard en dan denk je, oh, er komt niks meer. Het is heel moeilijk te snappen wat daarin verwijst. Maar in het Grieks heb je naamvallen, daar kan je het goed zien waar het naar verwijst. Het verwijst namelijk naar het woord evangelie. Dat zie je in het Nederlands veel minder goed dan in het Grieks. In het Grieks is dat in één keer duidelijk. Nou, en dan is het dus eigenlijk, als je een vertaling wil maken waarin van iets waarvan van de oorspronkelijke lezer direct zag, het verwijst daarnaar, en we zitten best in een moeilijke zin natuurlijk, hè, dat zal niemand ontkennen. Ja, dan wil je eigenlijk dat dat voor de lezer van nu ook duidelijk is. Dus je ziet het al in de NBV, in het evangelie staat daar, maar we hebben in de NBV 21 nog even wat langer over zitten nadenken, want in het evangelie, want wat is de misvatting die dan kan ontstaan, is dat je denkt aan het evangelie van Lucas of Matthäus. Terwijl Paulus bedoelt hier iets anders met het evangelie, namelijk de verkondiging van het evangelie, zoals hij dat doet. Hè? Dus eigenlijk het evangeliseren. Dat is het evangelie wat hij bedoelt, hè? In dat eerste vers. Ik schaam mij het evangelie niet. Nou, dan hebben wij het nu vertaald in dit evangelie, zodat je niet denkt aan een boek, maar dat je denkt echt aan het evangelie dat Paulus verkondigt. En dan komen we bij het allermoeilijkste stukje, van geloof tot geloof. Soms hebben bijbeluitleggers gezegd, is het een soort uitdrukking die betekent, die is een soort door geloof en geloof alleen. Dus een soort retorische aanduiding. Zo heeft de NBV dat gedaan. Enkel en alleen wie gelooft. Maar er zijn nieuwe studies gekomen en die hebben laten zien dat het toch om iets anders gaat. En wellicht kent u, net als ik ben een beetje voorzichtig geworden met het Nederlands vergelijken, want soms, heel veel is hetzelfde, maar soms toch ook net niet. Maar u kent vast de uitdrukking van kwaad tot erger. Kent u die uitdrukking? Ja, en denkt u dus over na wat je dan laten we het even letterlijk opvatten, van kwaad tot erger. Dat is best een hele gekke uitdrukking, hè? Als je erover nadenkt, want het is al kwaad en dan zeg je niet het wordt nog erger, maar tot erger, van kwaad tot erger. Ja, dat is een uitdrukking. Je weet hoe je weet in één keer wat het betekent, maar als je erover gaat nadenken, dan is het heel vreemd. En zo is in het Grieks, kan je dus zeggen van puntje puntje tot puntje puntje, en dan is het met 2 keer hetzelfde woord ertussen. En dat heeft te maken met toename of met de totaliteit. Dus het lijkt in zekere zin wel een beetje op dat van kwaad tot erger, hè? Want het wordt steeds erger eigenlijk, betekent het. Het was al vervelend, maar het wordt steeds erger. Nou, en dat was voor de eerste lezers van die brief in één keer duidelijk. Dus die dachten niet bij van geloof tot geloof, net als wij, het klinkt mooi, maar wat betekent het? Maar die wisten dat het ging om, in zijn geheel en al door geloof. En dat is wat we nu ook geprobeerd hebben in de NBV 21 te vertalen. Dus in dit evangelie, die verkondiging van Paulus, openbaart Gods gerechtigheid. Dat is de reddende kracht van God. Zich immers van begin tot het eind. En dan is het belangrijk door geloof. Want dat is uiteindelijk datgene wat maakt dat Joden en niet-Joden allemaal Gods gerechtigheid kunnen ervaren. Dat is wat het verschil maakt. Het geloof. Nou ja, wat ik ook wil laten zien vanavond is, met zo'n klein zinnetje kan je zien dat het Nederlands van de NBG 51 soms wel heel ingewikkeld is. En dit is een hele bekende tekst, hè. Dus we kennen deze, ik kende deze ook uit mijn hoofd. Maar we kennen deze allemaal, maar we weten toch niet zo goed, het is een kernzin uit de Bijbel, hè, maar we weten toch niet zo goed wat die betekent. In de NBV hebben ze geprobeerd het op te lossen, maar het is te vrij gebeurd. In de NBV 21 zitten we weer veel dichter bij die NBG 51, maar is het Nederlands toch heel goed begrijpelijk. Ja, begrijpelijk als je ook een beetje
de Bijbelstudie wil doen. Hè. Als je zegt, ik wil het in 1 keer gemakkelijk hebben, pak dan de Bijbel in gewone taal. Ook uit het Grieks en Hebreeuws vertaald. Maar deze versie die staat dicht bij de grondtekst. Dus die probeert wel de woorden uit de grondtekst allemaal heel goed te vertalen. En tegelijkertijd zie je toch dat het begrijpelijk Nederlands is. Dit is, want dan gaan we even weer terug naar de hele brief. Dit is eigenlijk de centrale stelling van de hele brief. Aan het geloof op aarde zie je dat God met zijn reddingsplan bezig is. Nou, en dat werkt hij uit in 3 stappen. In dat lange betoog. Nou, dan zegt hij in het eerste stuk: geloof in Jezus Christus als de ene weg tot de redding van alle volken. He, dus dat werkt hij uit in de eerste 4 hoofdstukken. Dan in de volgende hoofdstukken dan legt hij uit dat christenen de nieuwe mensen zijn. In de nieuwe mensen, de nieuwe schepping, met zekerheid van redding. En dan legt hij in het volgende stuk ook uit dat het één reddingsplan, een eeuwig reddingsplan van God is voor alle volken. Zo zit dat betoog van Paulus in elkaar. Heel klein uitstapje, hè, want we kennen natuurlijk in de christelijke traditie, als je vraagt van wat is nou de boodschap van de Romeinenbrief, dan zeggen heel veel mensen redding door geloof in Jezus Christus. En dan praten ze eigenlijk een beetje Maarten Luther na. Maar als je zo kijkt, dan denk je, ja, het is wel zo, maar toch tegelijkertijd lijkt Paulus het na hoofdstuk 8 ook wel wat over andere dingen te hebben. Je zou misschien beter kunnen zeggen, om het hele geheel te pakken, Gods redding voor alle volken, Joden en niet-Joden, door geloof in Jezus Christus. Dus het is eigenlijk een net iets bredere boodschap dan Luther dat zei. Ja, want dan heb je het over de hele brief. Want die tweede helft laat zien dat het ene reddingsplan, vooral ook dat hoofdstuk 9 tot en met 11, dat ene reddingsplan dat gaat over alle volken. En niet alleen maar over Joden of over niet-Joden. En dat betekent dus ook dat die christenen moeten gaan leven, ook Joden en niet-Joden. Wat was een groot probleem met toen? De eerste christenen waren Joden en we zitten nu in het jaar 56. Dat is helemaal niet zo lang nadat Jezus op aarde geleefd had. De eerste christenen waren Joden en Paulus ging naar de Grieken om die Grieken erbij te halen. Die Joden die christen geworden waren, die geloofden in Jezus, die gaven hun leven aan Jezus, maar ze gedroegen zich ook nog als Jood. Ze hielden zich aan spijswetten, ze lieten zich hun kinderen besnijden. Dus ja, hoe moest dat nou als Grieken daarbij kwamen, die dat allemaal niet deden van nature? Moesten ze zich ook laten besnijden? En dat is eigenlijk waar Paulus het dan over heeft. Nee, ze zijn samen, Joden als Jood en niet-Joden als niet-Jood, samen door het geloof verbonden en samen mogen ze dat eeuwige reddingsplan van God ervaren. Maar er was echt een discussie. Wij kennen die discussie niet meer zo heel erg. Maar er was in die tijd echt een discussie. Goed. Nou ja, in dat eerste stuk begint Paulus uit te leggen dat de volkerenwereld van God vervreemd is geraakt. En de mensen zitten vast in goddeloosheid en slechtheid. Dat geldt voor de heidense volken, zegt Paulus. Maar dat betekent niet dat het Joodse volk dat God kent niet schuldig staat tegenover God. Zij kennen de wet, zegt Paulus, de wet van God. Maar kennen, ja, dat is niet genoeg. Je moet niet alleen de wet kennen, maar je moet hem ook doen. En daar gaat het dus ook mis. Dus Paulus zegt, om verschillende redenen staan Joden en niet-Joden allemaal schuldig tegenover God. Dat is de situatie. En dan komt er in die brief dus een heel belangrijk stukje. En die zal ik weer even laten zien in verschillende vertalingen. Thans is echter buiten de wet om gerechtigheid Gods openbaar geworden, waarvan de wet en de profeten getuigen. En wel gerechtigheid Gods door het geloof in Jezus Christus voor allen die geloven. Want er is geen onderscheid. Want allen hebben gezondigd en derven de heerlijkheid Gods en worden om niet gerechtvaardigd uit zijn genade door verlossing in Jezus Christus. Nou dan de MBV. Gods gerechtigheid, waarvan de wet en profeten al getuigen, wordt nu ook buiten de wet zichtbaar. God schenkt vrijspraak aan allen die in Jezus Christus geloven en er is geen onderscheid.
Nou, welke verschillen vallen nu op? Ziet u er een paar? Eén staat al helemaal aan het begin. Het woordje thans. En thans is natuurlijk, ik weet niet, nogmaals, ik ben voorzichtig met het Nederlands. Maar thans is in Nederland in ieder geval een woord dat eigenlijk bijna niemand meer gebruikt. Maar hier staat niks, hè? Nee. Thans is er buiten de wet om, is dat zichtbaar. Dus dat is een verschil. In vers 22 is er natuurlijk ook weer een groot verschil. Hè? Wel gerechtigheidsgod door het geloof in Jezus Christus voor allen die geloven. En hier staat, God schenkt vrijspraak aan allen die in Jezus Christus geloven. Dat is best een hele andere vertaling. Kijk even naar het vervolg dan van het stukje. Want allen hebben gezondigd en derven de heerlijkheid Gods. Iedereen heeft gezondigd en ontbeert de nabijheid van God. Dat is ook een echt een andere vertaling van hetzelfde woord. En worden om niet gerechtvaardigd uit zijn genade. En iedereen wordt uit genade die niets kost door God als een rechtvaardige aangenomen. Omdat hij ons door Jezus Christus heeft verlost. Ja, je ziet het is wel verschillend. Hè? En we hebben het over de MBV uit 2004 nu. Nou ja, we kijken natuurlijk vandaag naar de MBV 21 en die is gemaakt vanuit de MBV. Dus we gaan even nu dezelfde tekst bekijken vanuit de MBV 21. Maar nu is Gods gerechtigheid. Dus u ziet, thans is weer terug, maar dan op een andere manier. Je ziet hier ook, God schenkt vrijspraak op grond van geloof. Hè? Dus het is weer meer terug, hè? Want het woord geloof komt er 2 keer in voor, net als in de MBG 51. Je ziet dat de tekst weer meer terug is naar de vertrouwde woorden. Je ziet ook dat, er staat hier in de MBV, is zichtbaar geworden buiten de wet om. En hier staat ook buiten de wet om. Het is maar een klein woordje, maar het maakt de tekst echt anders. Hè? Want er staat hier eigenlijk kan je hieruit opmaken, het is ook in de wet. Het is ook buiten de wet, dat betekent het zit ook in de wet. Terwijl eigenlijk staat dat woordje ook niet in het Grieks. Het is zichtbaar geworden buiten de wet om. Want ja, voor Joden en Grieken is het hetzelfde, hadden we net gezegd. Hè? Voor Joden en Grieken, voor Joden en niet-Joden, voor Joden en alle volken komt een redding door geloof, precies. Nou, ook een woordje dat ontbrak. Het woordje want stond ook in de MBG 51. Want iedereen heeft gezondigd. Ja, dat is prima eigenlijk dat je dat verband legt in de tekst. Je ziet dat als rechtvaardige aannemen, dat in de MBV wat variërend is vertaald. En we hebben in de MBV 21 gezegd, het is zo belangrijk. We moeten één begrip voor dat rechtvaardigen zoeken. Rechtvaardigen is een ongelooflijk moeilijk woord om een goede Nederlandse term voor te vinden. Want het is heel moeilijk uit te leggen, net als van geloof tot geloof. Wat is nou precies rechtvaardigen? Het is een soort juridische term. Het kan voor de rechtspraak gebruikt worden. Het is eigenlijk, ja, je hebt iets gedaan, maar God zegt nee, ik beschouw dat op een andere manier. Ja, hoe zeg je dat dan? We hebben uiteindelijk gekozen voor rechtvaardig verklaren. Wat ook net als dat woord in het Grieks een beetje juridisch klinkt. En tegelijkertijd heel mooi eigenlijk ook het schuldig zijn aan de ene kant en het weer rechtvaardig zijn in de ogen van God laat zien. Hier zie je ook, omdat hij ons door Jezus Christus heeft verlost. Ja, waar komt dat ons eigenlijk vandaan? Dat komt helemaal uit de lucht vallen. Het gaat over iedereen. Ja, je kan dat wel zeggen, dat is fijn om in een betoog te hebben, want hij spreekt natuurlijk tegen mensen. En hij zegt tegen mensen, u en wij, samen, ons. Maar, en dat kan best om een tekst wat soepeler te maken. Maar in dit geval is het helemaal niet handig. Het gaat over iedereen. Dus niet over ons, maar over iedereen. Ja, iedereen die gelooft.
Nou ja, u ziet, als we even kijken naar deze bladzijde en deze bladzijde. Er zijn in die paar versen best wel veel veranderingen in de MBV 21 gekomen ten opzichte van de vorige versie. En het paste nou net niet mooi op het scherm, maar als u het naast de MBG 51 legt, dan ziet u dat aan de ene kant dat, het blijft moeilijk de Romeinenbrief, maar aan de ene kant dat veel duidelijkere Nederlands te zien is in de MBV 21. En tegelijkertijd dat de keuzes van de vertaling veel dichter bij de MBG 51 staan dan de MBV. En ik denk, wat voor de MBV wel belangrijk is dat in de vertaalregel staat, je zoekt in de taal die je gebruikt ook een beetje een weerspiegeling van het taalniveau wat de schrijver gebruikt heeft. Dus als je kijkt naar het evangelie van Marcus, is het Grieks heel soepel en vrij eenvoudig. Of als je het boek Samuel leest, is echt een mooi verhalend Hebreeuws. Dan willen we graag dat in de MBV dat ook soepel klinkt. Soepel Nederlands in Marcus en mooi verhalend in Samuel. En Paulus heeft vrij moeilijk Grieks en vrij retorisch Grieks. Dus dan zou, als we hier bijvoorbeeld missen hadden gezet, dan valt dat uit de toon. Want iedereen heeft gezondigd en mist de nabijheid van God. Dat is net een beetje, je voelt wel aan dat derft is een woord waarvan we eigenlijk hebben gezegd, ja, dat past niet meer in deze vertaling. Zeker in deze betekenis komt het niet meer zoveel voor. Dus ze hebben gekozen voor een ander woord. Ik moet wel zeggen, ik ben niet een Nederlandicus van de vertaling, dus ik vind het heel moeilijk om te zeggen, ja, waarom nou niet derven en ontberen, maar het komt er in ieder geval op neer dat het woord derven een woord is wat wel uit het idioom aan het verdwijnen is. Pak ik het weer op, het verhaal. Straks is er ook nog ruimte voor vragen. Mag het nog even de Bijbel in gewone taal? Dat vind ik ook leuk om even, ik zei al, ik ben een fan daarvan. Maar God wil mensen redden. Dat wordt al verteld in de heilige boeken en nu mag het aan iedereen bekendgemaakt worden. Mensen worden gered, niet doordat ze zich aan de wet houden, maar doordat ze geloven. Want God redt iedereen die gelooft in Jezus Christus. God maakt geen verschil tussen Joden en niet-Joden, want alle mensen doen verkeerde dingen. Daardoor leeft niemand dicht bij God. Maar God wil de mensen redden, zomaar voor niets. Hij vergeeft de zonde van iedereen die gelooft in Jezus Christus. Zo goed wil God voor ons zijn. Opnieuw ziet u echt, als je het echt eenvoudig wil, is de Bijbel in gewone taal een hele goede keuze. Is heel goed doordacht. Is door dezelfde vertalers eigenlijk gemaakt als de MBV 21 die de Romeinenbrief hebben gemaakt. Maar het is echt een hele andere vertaling. Dus ik denk zoals we ook in de vorige sessie hadden, mensen die zeggen we vergelijken vertalingen. Nou, als je een hele mooie vertaling van een moeilijk boek als de Romeinenbrief, als je MBV 21 leest en je denkt ik vind dat toch een hele moeilijke tekst, leg de Bijbel in gewone taal daarnaast en je ziet het ligt helemaal op. En tegelijkertijd, als je dit leest, dan verlang je ook soms wel weer terug naar de woorden die je dan in de MBV 21 wel krijgt. De wat meer gezwollen, beladen taal die je ook bij de Bijbel hoort. Paulus zegt, er is één weg tot redding. Voor Joden en voor niet-Joden op dezelfde manier, namelijk door geloof in Jezus Christus. En die redding is te danken aan Gods genade. Nou, dan komen we bij het tweede stuk van zijn betoog. Christenen als nieuwe mensen met zekerheid van redding. In het tweede deel van Paulus' betoog, dus hoofdstuk 5 tot en met 8, dan vertelt hij hoe christenen vanuit de dood naar het leven zijn overgegaan. Het oude bestaan, die oude wereld, dat ene been waar ik het over had, die staat in het teken van de zonde. En dat leidt tot de dood. En dat verbindt, zo staat in die hoofdstuk ook een paar keer genoemd, dat verbindt Paulus als oude mens met Adam. Want Adam heeft gezondigd en daardoor kwam de dood in de wereld. Het nieuwe leven staat, dus dat andere been, daar staat in het teken van Gods genade en brengt het leven. En dat danken we aan Jezus Christus. En dat tweede, zegt Paulus, dat is sterker dan het eerste. Het tweede is sterker dan het eerste. En dan kijken we weer even naar een belangrijk vers. Kunnen ze niet allemaal doen. Even weer de MBG 51 en de MBV 21. Maar het is met de genadegave niet zo als met de overtreding. Want indien door de overtreding van die ene zeer velen gestorven zijn,
Veel meer is de genade Gods en de gave bestaande in de genade van de ene mens, Jezus Christus, voor zeer velen overvloedig geworden. In de MBV 21 klinkt dat zo. Maar de genade reikt verder dan de overtreding. Als door de overtreding van één mens alle mensen moesten sterven, is het des te zekerder dat de genade van God, het geschenk dat we danken aan die ene mens, Jezus Christus, aan alle mensen overvloedig geschonken wordt. Kijk, je ziet hier heel goed, de MBV 21 is niet simpel, zoals de Bijbel in gewone taal, want het is nog steeds een moeilijke zin om te begrijpen. En tegelijkertijd zie je wel dat het veel duidelijker is dan de MBG 51. Hè? Want die eerste zin, het is met de genadegave niet zoals met de overtreding. Het is moeilijk te begrijpen. Gods genade is voor alle mensen, dat wil zeggen voor Joden en voor niet-Joden op dezelfde manier. Het valt misschien op dat zeer velen in de MBV 21 met alle mensen is weergegeven. In het Grieks staat er hoi polloi, de velen. Maar je moet het opvatten als de hele groep. Paulus had een Joodse achtergrond en gebruikte dus in zijn taal wat we noemen semitisme. Dat is Grieks, dat is wel Grieks, maar het is eigenlijk een soort vergriekste Hebreeuwse uitdrukking. En in het Hebreeuws komt dat woord heel vaak voor in de betekenis alle mensen. Dus er staat letterlijk velen, maar het betekent eigenlijk alle mensen. Zo vatte Paulus het op. En als je daar hebben we geen tijd voor, maar als je die hele Romeinen 5 leest, wisselt hij dat steeds af, maar bedoelt er steeds hetzelfde mee. Alle mensen, de velen. Kijk, het is wel grappig, hè? Als je het letterlijk vertaalt, staat er ook niet zeer velen, dan staat er de velen. Dat is dus dat semitisme, dat is Grieks, dat klinkt als Hebreeuws. De MBG 51 vertalers die hebben gedacht, we moeten daar wel iets mee, want het is een beetje gek, het is gek Nederlands, de velen. En ze hebben gekozen voor zeer velen. Eigenlijk is dat een beetje een halfbakken oplossing, want je weet eigenlijk dat het een manier van spreken is die eigenlijk iedereen betekent. Maar ze wilden toch een soort onderscheid maken tussen allemaal en zeer velen. Dus ze hebben er uiteindelijk zeer velen van gemaakt in plaats van de velen. Maar het is beter om met alle mensen. Het is een betere vertaling, alle mensen. Als je dat zo laat staan, dan mis je eigenlijk iets in het betoog van Paulus. Want het lijkt nou net alsof niet iedereen gestorven is, terwijl dat wel zo is. Ja. Krijgt nou dan iedereen de genade? Nou, dat is natuurlijk niet zo. Dat lijkt even dit vers, maar we lichten er 1 vers uit. We hadden natuurlijk al een paar keer gezien wie de genade kreeg. Iedereen die gelooft. Paulus die benadrukt hier heel sterk de overgang van de dood naar het leven. Wie gelooft in Jezus Christus heeft die overgang al gemaakt. We hebben ons ene been in de oude wereld en het andere been in de nieuwe wereld, maar we hellen over naar die nieuwe wereld. Het grootste wonder is namelijk al gebeurd, want God heeft ons rechtvaardig verklaard. En we mogen ons, zegt Paulus ook heel mooi in de Romeinenbrief, we mogen onszelf Gods kinderen noemen. Dat is prachtig, toch? En dat komt doordat hij die genade aan ons heeft gegeven door het geloof. Waardoor wij dus overhellen naar die nieuwe wereld, naar de nieuwe mens. Nou, dan zegt Paulus dus, je kan er dus van op aan dat God jou het eeuwig leven ook zal geven. Want dat hoort bij elkaar. Als je nu door God rechtvaardig bent verklaard, doordat je gelooft, geeft God jou het eeuwig leven. En er is ook een bewijs, zegt Paulus in de Romeinenbrief. Er is ook een bewijs, want als jij een nieuwe mens bent, als jij overhelt naar dit been, zullen we maar zeggen, dan geeft God jou de geest en dat kun je merken. God, geest, woont in ons mensen en maakt ons tot nieuwe mensen. Oké. We hellen over naar deze kant, maar er wordt wel getrokken aan dit been. Hè? We hellen over naar de andere kant, want ons lichaam is sterfelijk. We zijn mensen die ziek kunnen worden. Nou, we weten er alles van. We zitten allemaal met een mondkapje op hier. Het is een tijd waarin we angstig zijn geweest voor ziekte en dood. Ja, we zijn sterfelijke mensen. Dus de oude wereld trekt nog aan ons. We zijn kwetsbaar. We kunnen ook verleid worden tot de zonde. Ja, wie niet? Dus uiteindelijk, die oude wereld trekt nog aan ons.
mooi van dit betoog in de Romeinen is dat Paulus zegt, uiteindelijk zijn we nu, dankzij Gods verklaring dat wij rechtvaardig zijn, bevrijd van zonde en dood. We worden geleid door de geest en niet meer door het aardse. En dan in dat prachtige vers dat we allemaal kennen, daar sluit hij dit stuk mee af, het hoofdstuk 5 tot en met 8. Niets zal ons kunnen scheiden van de liefde van God die hij ons heeft bewezen in Jezus Christus. En dat is de prachtige tekst die we, denk ik, ook allemaal uit ons hoofd kennen. Misschien denkt u dat ook van dit verhaal, maar in ieder geval bij het lezen van de Romeinenbrief denk je nou met zo'n mooie zin kan je natuurlijk ook stoppen. Paulus doet dat niet. Hij wil nog iets vertellen, want hij zegt ja, God begon zijn plan ooit met Abraham en zijn nakomelingen, het Joodse volk. God koos het Joodse volk uit. Maar, zo zag Paulus ook in zijn tijd, veel Joden geloven niet in Jezus Christus. En hoe kan dat nou? Is Gods plan dan mislukt? Nee, zegt Paulus, nee, Gods plan is niet mislukt, het is deel van Gods plan. Want doordat een aantal Joden niet wilden geloven, en zoals hij dat zegt, ongehoorzaam is, ging het evangelie uiteindelijk naar de niet-Joden toe. Anders was het misschien wel gewoon bij de Joden gebleven. Die heidense volken waren God nog veel ongehoorzamer, maar dankzij het feit dat het bij de Joden niet bleef, niet voor iedereen ging werken, ging het naar de heidenen en die heidenen namen het evangelie aan. En als hun aantal compleet is, zegt Paulus, dus als de hele wereld zoals hij die kende in zijn tijd, dus inclusief Spanje, als hun aantal compleet is, dan zullen de Joden uiteindelijk volgen en zullen zij voltallig deelnemen. En hij noemt dat een goddelijk geheim. Gods weg met de mensen, zegt hij, is raadselachtig, maar zijn plan faalt niet. En zijn voornemen om iedereen, Joden en niet-Joden, te redden door geloof in Jezus Christus, dat zal uiteindelijk slagen. En dat stuk, dat eindigt Paulus dan met een loflied op Gods wijsheid. En ik zal een stukje citeren in de NBV 21 uit het laatste vers. Alles is uit hem ontstaan, alles is door hem geschapen, alles heeft in hem zijn doel. Hem komt de eer toe in eeuwigheid. Amen. En alles dient tot eer van God, zegt Paulus hier. Hè? En hij maakt daarmee de cirkel rond. We hebben dat niet allemaal kunnen lezen, maar in Romeinen 1 vers 21, als hij begint met zijn betoog over de heidenen, zegt hij, hoewel de mensen God kennen, hebben ze hem niet de eer en de dank gebracht die hem toekomen. Dus ze hebben hem niet die eer gegeven, maar uiteindelijk zullen ze dat wel doen. U ziet die eerbiedshoofdletters, hè? Ze zijn terug in de NBV 21. Hier zie je ze heel goed. Uiteindelijk loopt de hele geschiedenis van de mensen uit op eer voor God. Ook hier had Paulus natuurlijk weer kunnen stoppen, want ook dit is een heel mooi einde natuurlijk. Maar weer doet hij dat niet. Want hij zegt, ja, eer van God, mooi over de toekomst, maar ook nu is voor christenen het allerbelangrijkste dat je God eer geeft. Ja, en hoe doe je dat, zegt Paulus dan, en daar komen dan de volgende hoofdstukken voor, dat doe je door te leven met het evangelie. En vanuit het evangelie en vanuit de geest. En hoe zie je nou dat jouw leven gericht is op Gods eer? Nou, wat doet hij dan? Hij schrijft in hoofdstuk 12 over de christelijke levenswandel die helemaal uitgaat van de liefde. Hoofdstuk 13 zegt hij, ja, we moeten eigenlijk gehoorzame burgers zijn binnen onze samenleving. Of we dat soms is het heel moeilijk om gehoorzame burger te zijn. Maar je bent deel van een samenleving, dus dat moet je toch doen. En dan schrijft hij uiteindelijk ook over de situatie van de christenen in Rome en de oneenigheid die daar heerst. En de kerk die dreigt uiteen te vallen in twee groepen. Paulus die maakt een heel groot punt van de eenheid in de kerk. Waarom is dat zo belangrijk? Nou, als christenen één zijn, dan kunnen ze God de eer geven die God toekomt. Gelovigen zijn volgens Paulus het begin van de nieuwe schepping. Hè? Dat been waar ik het steeds maar over heb. Er is voor iedereen, Joden en niet-Joden, één weg tot God, één redding, één bestemming. En daarom moeten de christenen ook nu
één zijn. Ze moeten dat laten zien. Nou ja, het blijkt toch nog niet zo makkelijk, die eenheid natuurlijk van christenen. Hè. Dat is in ieder geval in Nederland niet en in Rome niet. Suriname weet ik het nog niet helemaal, maar ik heb een vermoeden dat dat soms ook lastig is. Er zijn veel kerken die Christus dienen, maar ze denken lang niet allemaal hetzelfde over deze dingen. Ik denk dat het goed is om te zeggen dat de Bijbelgenootschappen, waar ze ook zitten in de wereld, altijd toch de verschillende kerken erkennen in hun verschillen, maar uiteindelijk toch ook de eenheid willen zien. En die eenheid, de Bijbel is toch iets wat alle kerken met elkaar verbindt. En dat willen we graag benadrukken en bevorderen in Suriname, in Nederland en ook wereldwijd. Nou, dan nog even iets, want die MBV 21 is daar een heel mooi voorbeeld van. Dat heel veel kerken hebben daaraan bijgedragen, van de protestantse kerken tot de evangelische Pinksterkerken, de Rooms-Katholieke kerken. We konden gebruik maken bij de verbetering van die vertaling van duizenden reacties. We hebben uiteindelijk, kijk, heel veel mensen schreven ook, verschillende mensen zagen dezelfde dingen. Dus er kwamen ook soms wel 10 of 20 of 30 brieven over hetzelfde binnen. Maar uiteindelijk leidde dat tot 3500 inhoudelijke suggesties. En de vertaling is in allerlei opzichten verbeterd. Maar het belangrijkste is dit. De taal van de MBV 21 is gebleven wat hij was in de MBV uit 2004. Toegankelijk, modern, niet makkelijk, maar wel passend bij de Bijbel, goed voor te lezen. Ja, taal van deze tijd, begrijpelijk, aansprekend, maar de vertaling is wel nauwkeuriger geworden, dichter bij de bron. En ja, lezers zullen veel meer vertrouwde keuzes tegenkomen. Ik hoop dat ik vanavond u met de Romeinenbrief ook daar een paar voorbeelden van heb kunnen laten zien. Nou, die hoofdletters heb ik genoemd, die zijn hersteld in ere. En ik denk dat de MBV 21 daarmee meer een Bijbel is geworden zoals de kerken die ooit bedoeld hadden toen ze vroegen om die nieuwe Bijbel. Een nieuwe Bijbel voor de kerken. Nu is die ook in Suriname gekomen. Hij is inmiddels beschikbaar. U kunt hem helemaal bekijken, de hele MBV 21, op de website van het Bijbelgenootschap. En vanaf volgende week maandag is de Bijbel ook te koop. Het is een vertaling die verbeterd is en in samenwerking met de breedte van kerken, in samenwerking tussen landen. En we hopen en bidden dat deze vertaling ook kerken tot zegen mag zijn en ook de eenheid mag dienen. Dat de kerken zich verbonden weten rond het woord van God. In Nederland, in Vlaanderen en in Suriname. En ik ben natuurlijk ook heel benieuwd, stel ik kom hier over een jaar terug, of dat ook die uitwerking heeft gehad. Maar ik dank u nu voor uw aandacht in ieder geval.